Dat is de kleindochter van Zef Hoenjet, Anouk Hoenjet. En ze is 8 jaar of 9, maar wat fluistert die. Misschien zal in ieder geval vandaag eens gestopt opleiden. Misschien zal ik een schilder geven voor de microfoon niet vliegen. De wedstrijdbal ligt vriendelijk. In de catacombe zien we geen beweging. Beppie begint al het kleur te krijgen in het zonnetje. Vooral die Mestreechs steken zich boven. Vooral voor zullen de wind gaan in het afgelopen seizoen. Toch van geklapt hebben. Voor de lui. Die is van afgelopen en van één bij willen zien. Die van bovenaf hebben horen. En die een goed wit hart hebben. En ik zou genoeg willen vragen. Voor al die leeflui. Die MVV altijd gesteund hebben. Dan nu niet bij kunnen zien. Stadion Geusel. Een tafel applaus. Voor al die MVV supporters. Wat een volgende. En ziet ze. Wij zien een zwart naar door. Speed die pas, ik heb niet eens zo kunnen krijgen. Wij zou zeggen,